De rol van het Limburgse landschap is eigenlijk natuurlijk heel logisch. Wij bieden dat decor waar al die toeristen en de recreanten naartoe komen. Het Limburgse Museum participeert al vanaf het begin in het platform en in de overkoepelende organisatie. Omdat wij het erg belangrijk vinden dat het toeristisch veld, zowel dat producten aanbiedt voor de eigen inwoners als voor de gasten, goed georganiseerd moet zijn. En dat moet je niet alleen doen op lokaal niveau, maar ook op regionaal niveau. En daarom willen we graag op alle fronten onze krachten meegeven. Nou, ik ben gaan deelnemen aan het toeristisch platform omdat het als MKB-bedrijf niet mogelijk is om in deze tijd je alleen in de markt te zetten met een hotel met deze capaciteit. Het toeristisch platform zorgt er vooral voor dat we landelijke bekendheid krijgen in zowel Duitsland, Nederland als België. En dat we vooral via internet goed te vinden zijn. Wat ik heel erg goed vind binnen die samenwerking die binnen die recreatiesector is ontstaan, is dat in de beginjaren hier werd ik steeds geconfronteerd met ieder dorp, ieder promote zichzelf en kwamen allemaal met losse ideeën. Een wandelroute hier in die vormgeving, een wandelroute daar in die vormgeving. En ik denk dat als je de toerist wil bereiken, dan moet je een eenvormig herkenbaar beeld schetsen. Niet zozeer in de vorm aan zich, maar in de faciliteiten die je biedt. En door die schaalvergroting die er is ontstaan, die samenwerking die nu uitmondt in Leisureport, zie je dat er veel meer in één vorm wordt gekozen en er ook accenten worden gekozen. En dat is natuurlijk ideaal om het publiek te benaderen. Het moet helderheid geven en dat doet Leisureport. Ja, het is een ideaal medium om je activiteiten, arrangementen, kamers aan te bieden. Het is ook belangrijk dat zoveel mogelijk ondernemers deelnemen, zodat gasten in één oogopslag kunnen zien wat er in deze regio te beleven is. Ik heb veel contact met een vast contactpersoon die mij op de hoogte houdt. En dat werkt heel prettig. En er zijn overleggen waar je naartoe kunt. En ja, als je niet komt, dan gebeurt er ook niks. Dus het initiatief moet wel bij jou liggen. Dus je moet wel zelf ook daar natuurlijk actie in ondernemen. Van actie komt reactie. Ik denk dat het prachtig zou zijn als er zoveel mogelijk ondernemers deelnemen. Zodat we ons zo goed mogelijk kunnen laten zien. De gast daar optimaal profijt van heeft. En onze regio optimaal presenteren. Waar wij heel veel baat bij hebben gehad is de Floriade. Want mede door dit platform konden wij Floriade Hotel zijn. En dat is best uniek, want wij lagen 50 kilometer van het terrein vandaan. Ruim 50 kilometer, maar we hebben er toch veel boekingen van gehad. Open je ogen, gebruik je oren, kijk en luister. De wereld is aan het veranderen. En als je niet meegaat met die veranderingen, dan mis je een deel van de wereld. Dus doe mee en zorg dat je erbij komt.